to be the boss. Paid the cost to be the boss. I paid the cost to be the boss. Look at me. Ja, we hebben de briefing even voor Joert. De grillzalen hebben de gepensioneerde polities. Die krijgen 2 keer koffie met gebak. En dan gaat Vim, kom Jelviem in de pub. Ze zijn in tegenstelling voor hier, nou in deze zaal eerst stil, voordat we de soep serveren. Jelviem, dan gaan ze aan tafel. Daar komt de bedroeg, die komt er eerst even boven. Dan gaat Jelviem erheen. En dan ben we er klaar voor. Nou, dan gaan we nog aan de slag. Ja. Mijn naam is Henk van Bruggen en ik run Paardencentrum Haskeren bij jou. En ik ben een workaholic. Dan pakken wij die eerst. Ja, maar. Maar de soep van Mepper vindt mij. Het koffiepad en het wetter bij vullen. Nou, tomaten en groenten zo verhuurd. Ik ben onlangs kerkzechter geworden. En de bedoeling is dat ik langzaam opbouw. De band van u die hebben hun eigen werk al jaren. De Swan en de Swan-dochter hebben hun eigen werk. De vrouw heeft het heel druk met de oppas van de kleinkinderen. Dus zijn op een moment van, ja, als er wat met mij gebeurt. Ik ben een workaholic, ik werk zondag in de week. Daar hebben zij wel vrede mee. Maar als er wat mij gebeurt, worden zij dan verhoopt op scherp met het hasken. En dat doen ze net. Dus toen hebben we besloten dan van, nou, dan vergeef je je eigen huis en vergeef je het hasken. En ik wij mooi in een huurappartement bij jou. En dan, daarna is je het wordt, dat is dan ook boek wat we dan doen. Ja, is goed. Hoe laat ben je hier ongeveer? Ja, is goed. Nee, dat is goed. Pas wel eventjes. Ja, is goed. Oké, tot zometeen. Ja, Michel. Hoi, hoi. Hoi. En waarom had dat dan van je horen nemen? Ja, nou, dat stond toch capabele mensen in de aanwijzen. Nou, hoor je. Ik zie je bij. Nou, de jou kon er mee, weet ik zo in de hollen, maar een hele oppervlakte. 120 parkeerterrein, het zaal, bowlingbaan, restaurant hiernaast. We hebben serre, dan hebben we de pub nog, het smoekhoerke. Oh ja, de Mitsualbaan heb ik natuurlijk ook nog. Maar ja, ik ben ik bedoel, ik kan altijd helpen. Hier doe je voor, hè? Hier doe je voor de kroket. Ja. Toen ik keek hoe om 12 uur weer om, toen zei mijn accountant van, wij hebben een nieuwe jongen genomen en daar hebben we al geen werk van. Ik zei, let hem eens voor mij onderzoeken wat van behoefte mensen hebben voor het hasken. Wat zij missen of wat ze vinden dat er goede punten binnen. Nou, toen had hij een onderzoek gesteld. En even opnemen. Nou, daar doen we het even. Het hasken bij jou, goedemorgen. Kom ik maar in het af? Nee, is niet. Ik hoor je dan. Ja, hoi, hoi. Oké, hey, doen we een prettig weekend. Jo, hoi, ja, doen we. Hoi, hoi, hoi. Ik denk, vertel je, het is een keerper. Je moet al even opnemen. Ja, dan weer het live, ja. Nee, dit weer we door. Maar, eens we hingen in blauw bij, ja, Savigny, ja. En toen had diegene had het onderzocht. En dat boekwerk hebben we mijn account mee tronnen. En in wezen hebben wij dat hele plan, zat er daar toen lui, hebben we in wezen in vervulling gebracht. Als je dit dan krijg je de grienders op tafel die zij dan kwijt willen. Ja, bij mij gebeurt dat net. Ik vraag wat die hier te willen. Welke grienders daar hebben willen, welke soep daar hebben willen. Ja, dat is uniek en dat vinden de mensen gewoon mooi. Als je mensen binnenkomen en ben je wat dan zeg ik paak en beppen. Ik al is het nog helemaal geen paak en beppen, maar dat brengt het hier ik wat. En dat vreemd binnen, dan door een beetje op speelse wijze. Ik kan me haast net voorstellen dat jou hier in de toekomst net meer omstappen. Nee, dat hangt helemaal van een eigen keeprouw. Als je een eigen koper, die zei maar wat er gebeuren moet. Ik ben er van oud, maar dat hij mij tegen naar noorden bent. Ah, hier ben ik. Ja. Komt helemaal goed, bedankt.